Zylecare is natuurlijke selfcare geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Ja, Brarangsa Jou, de Bakakulturo TV speciaal voor jou hier op de markt. En u ziet het, we zijn er weer. Hoe gaat het met jullie? Ayari Oppo, ja? We willen het beste voor iedereen natuurlijk. Dus we gaan kijken wat er te doen valt hier op de Dappermarkt natuurlijk. We lopen Made, als we op de Dappermarkt zijn. Dan gaan we natuurlijk kijken, wat doen de mensen vandaag. Kulturo TV, speciaal voor jou. Goed, we gaan op stap. Welkom. En we gaan kijken natuurlijk. Naar die kunnen we praten. Goed. Lekker weer op de Dappermarkt. Blijf afgestemd. Ja, Brananga Sajau, de Baga Cultuur TV speciaal voor jou hier op de Dappermarkt natuurlijk. En gezelligheid, vooral Toesjoen maar toch? Daar houden we van. Ja, tuurlijk. Al iets van Koro, we vinden het fijn. Het Taktori. Ja, zo is dat. Wat is uw naam? Walcott Joan, gehuwd Akkohen. En u? Ik ben Yvonne Bijnaar. Beenaar, oké. Jullie komen uit Suriname? Ja. Jawel. Mooiste. Sweetie Sernang. Het is koud in Nederland, met je Suriname toch een beetje. Ja, helemaal. Ja, helemaal. Ja, ook. Je denkt Als je, aan... als je aan Suriname denkt, wat denk je aan? Ja, klimaat. Klimaat, als Switinyande. Ja, ook to Switinyande. Tuare matsranang uit de strafasi. Dat is anders, hè? Ja, zo is Maar dat. volgen jullie ook de ontwikkelingen daar in Suriname? Ja, zo'n beetje. Wat is het laatste wat hij zegt? Hé, Asandadi. Heeft u het nieuws voor ons? Ja, dat van die aanrijding die er gebeurd is. Ja, Die was heftig, hè? helemaal, ja, heel heftig. Ik wil iets zeggen. Unusranamang te ugunasranang. Me begu ugedragen. Unogo play held dape nasranang. Want asan dat nobu na i egis maego. Anotaki ego na trasma na israna maego. Doe normaal. Da alasane doe normaal. Maar asan sam salas a aanrijding. Mi ati e brudu. December wan sam bepsa dape ook to mi ati e brudu. Dan me vraag me af dan. Hey mensen, hoe bezin, hoe lukutak, mi zou het doen nou. Asana, de gezellig nanga usrefi. Inaf sap mi fos igim odi. Every time mi goeiemorgen. Dan mi de tevreden. Maar soms maar ja, mino sabi, zijn de mogi goeiemorgen. Dat is het niet. We moeten samenleven. En te ook mopo fuja. Ugona srananda we leg dis maar uit taki. Hey, disi moest doen. Dat kom baka na ngai Holland fesi. Ano Holland fesi na sa we leer ja. We proberen fuleren dape ook toe. Dan akondre kan komen. Maar unomus nou als Nederlander af die ekong uitegi doe disi doe dati. Want na sa uler ja kan def me betanane sranang ete minobo sabi. Hoe het rijden en zeilen is in Wantra kondre. Maar doe ko in Nederland. Dat we shifa alibi de anasan sa we lip na sranang. If je nog mopo uit sranang. Yo denki dat hey na so alibi de. Maar alibi no de so alibi de travasi. En we moksi makandra nanga usrefi. Dat we shitak sranang okafesi. Ja, want we zijn blij, want nieuwe regering komt. Ja, we horen graag dat het goed mag gaan, beter mag gaan dan Sabende. Zeer zeker, vooral met een vrouw als president. Mevrouw Simons. En ja, ik kan bijna voor 100% gaan zeggen dat ze het zeker goed gaat doen. Ja. Ja, dus we hopen dat dat zal golek. Hoping en we moest gi asma a kans asma no kan kon
tumung da wan alasan mus city. Serenamang u opo u I know. Luku. 3/4 voor het Surinaamse volk naar hosselaars. Want kwart die eroko, dat moest bij belasting die a 3/4. Uno ziet dat a verstandhouding no boom. Liever want kwart no beroko, dat 3/4 beroko. Dat was het ka kondre ekonafesi. Maar wees dono me we denki no mata. Mi begwen do this, mi begwen do dat. Desan dat stop nanga ding. Uno de in 81 moro anno 2000 zoveel. Alles aan consum modern. Mi breedte dat serenang op mobiele telefoon te in na binnenland. Fossi wan sanipsa in na binnenland. Na wan tromo imus naki fikan bereiksma. Maar nou alles aan de wat doen jullie? Het land is zo mooi. Hoe mekengo moro fara. Wanneer was hij voor het laatst in Suriname? Vorig jaar was ik nog in Suriname, maar dat je denkt, alle jaren tegen, het wordt steeds erger, erger, erger. I also abdief ijzer, maar ino vrij. Je vrede, bijna je schriep tap wajesi. Alap chinkek sayere wa mois elo even of wan kalakalompsa even. Je jompo wiki want wa mai trapi doroko in se anoswiti. Tegen tap vakantie. Im geniet voor een vakantie, maar je gaat naar toe atina vakantie. Je praxeta, migado kan de mina volgende wansa de waaroof, inosap nooit en fossi de beroofs maar sang mop uit Nederland, maar no na alles maar de roof. Want vrouw 80 jaar haar kemprasi, ja ba dekati, jompas kotu abra, gopura ketina vrouwen neki. Waar gaan we? Mensen die dat soort van dingen doen. De Suriname wil eigenlijk vernieuwing hebben, maar ze kunnen niet ertegen. Ze moeten allemaal overnieuw herschoold worden. Ja, dat moet het zijn. Want ik zag vorige keer de 9 moorden, hè? Want Sanip, dat was echt een trauma. Hè? Want, je ziet dat Kadama met de mentaal even niet lekker. Dus de man moest lukken dat hij... Help mensen met hun problemen, want alles maar anodishi mi fese brengje mi na probleem. Alles maar een probleem, maar soms maar begeleiding nodig voor kan doorstaan als een misref mi tranga en met hoop masragado jima tranga tot de dood dat misref maar je hebt misref na een bepaalde san. Als je dit soort van dingen ziet gebeuren, zou ik voorstellen, zeg, Suriname heeft eigenlijk gebed nodig. Laat alle geestelijken bij elkaar komen en dan gaan ze gezamenlijk bidden voor Suriname. Want dat is Suriname inderdaad nodig, zo'n mooi land. Het is jammer die dingen die er gebeuren en dat soort van dingen. Vroeger had je dat soort van dingen niet. Vroeger, voor Sibek was straat hier, Libidoro op. Precies, de buurvrouw, je kan je kinderen achterlaten voor de buurvrouw. Maar nu is de buurvrouw blij, want de buurvrouw op was zo'n zo'n verkracht die dochter erbij toe. Ja, maar dat moeten we niet hebben. Het moet veranderen. Inderdaad, dat moeten we niet hebben. Dat moet gaan veranderen. En daarom hebben we de politie. Dus laten we hopen dat de scootheid doet de roken naar va. Ja. Bijna je want dat school toe. Fossi in 75 tussen haakjes, want Fossi was de politie mijn beste kameraad, maar nou je go twijfel. If de beste kameraad, het me denk ik dat de school toe voor 75, die waren agenten. Dat bij de school toe. Ze gingen nog op appel. Weet je, er wordt gecontroleerd, je kleding, je schoenen mooi gepoetst. Maar tegenwoordig zie je de politieagenten met alleen maar sieraden, hele dure, heel veel goud, zo gaan ze aan het werk. En ja, de minister laat het toe, chef van dienst laat het toe. Met rasta, met curly, al dat soort van dingen, tatoeages en zo. Vroeger had je dat niet. Heel formeel, maar vandaag aan de dag niet meer. Okay. Maar hebben jullie ook gevolgd? Vliegtuig was en nam Smana de Toren. Ja, dat me vind wan kwalijke sa. Nanga libisma libiwe pre. Sandef do nanga uno. Oani vakantiegangers moest komen voor bouw a kondre op. Maar une luku voor den vakantieganger. Enigste san sa wel luku voor den vakantieganger. If je maar roven pura euro ne anu. Dan nou een vakantieganger, maar voor de rest doen ze niks voor vakantiegangers. Maar goed dat niet nagesproken, want het is een handjevol zei Porem Tjunzo. Ja, maar een handjevol zei Porem met bego u stop nanging. Luku ook toe zo, je gwa vakantie. Deze maar het trubi koffer van her naar daar. Lek na alles, maar me bego u stop nanga cocaïne sa we zijn go naar buitenland, want we pora neem va kondre. Maar Trump Luku zei. Ja,
Trump heeft ze maar dat ook toe. Ja. Wat is er met Trump aan de hand? Die man heeft een zieke geest. Echt wel, Trump heeft een zieke geest. Wat heeft hij aan? Alleen maar oneenigheid brengen tussen landen en dan, ja, eigenlijk Trump deed ik bij mijn vrede vadon. Je hoort het mensen hier op de Dappermarkt. En natuurlijk hebben jullie ook mensen in Suriname die jullie misschien willen groeten. Want je weet vanaf waar moesten maar daar toe de Luku. Heeft u nog mensen daar zijn Luku want tak odi? Tuurlijk. Ja, ik zou zeggen, familie Walcott, groetjes, mijn zoon Diego, groetjes, Melanie Biekman en kleinkinderen. Ik groet jullie allemaal, lobby, lobby, lobby en alle bekenden ook, hè. Jazeker. En u mevrouw? Oké, Sranang heer, Sranang me baru wan sweet odi, upotu ede kom bij elkaar, dat we sitak Sranang otroa mooi paradijs. Alsjeblieft, goeiedag, fijne dag verder. Thank you. Nog één vraag voor zoeken. Hebben jullie voetbal gekeken, Senegal, Marokko? Nee. Oh nee, Luku wel, no? Nee. Oké, dat is een bestel een vraag. Want maar hebben over voodoo zijn niet op, maar dat Senegal bij waar voodoo dat met de winnen. Want de man bij de voodoo dat met de man winnen. Dat is alleen maar bijgeloof. If voeden bij des, if voeden bij de troetro, dan zei de, dat zou het anders zijn met Suriname. If voeden bij de troetro, alle desmassen en doen aan voeden dat de zoeken genezen die de was hij ziek. Of te kan de Trump dan bij de morgen. Precies, dat ook. Kan de Trump bij Lloyd de jockey. Fudu de ma unomus potentap alasan wan ano alasan na. Voodoo. En één woord nog, wat orutori, nugget, en wie tak nugget. Hoe zou het zijn aan nugget? Boots, schoon. Lang am na jara woord nugget. Ade no na ana i ap moderne sani fa de kardem bakam no sap moro fa de kane de wel maar nen nu Maar kent u maar een woord zeggen, zo betek voor zich lang om na jere. Want mi kan een woord nugget, lang am na jere nugget. Hoe lang heeft ik een nugget gehoord? Je ziet trangen ik kou leer. Was er een woord? Wansra na word you saksel you saka you mam ne kos no wans mama langam no yera word dat dus tem yera word dat me denki sranang. Of je dodelijk is tong. Ja, mensen, gezelligheid hier op de markt. Nou, dames, dankjewel. Ja, dankjewel. En blijf ons volgen op Cultuur TV, speciaal voor jou. Oké, power hè. Groetjes. Doei. Ja mensen, je ziet het weer op de Dappermarkt vandaag. En het is altijd fijn om op de Dappermarkt te zijn. En dan kijken we met wie we even kunnen babbelen. En vandaag zien we meneer hier weer vandaag. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Jos Bakker. Jos Bakker, welkom bij Cultuur TV. Je kent Cultuur TV? Ja, ik ken Cultura TV van internet, Op internet, YouTube, ja. onder andere. Oké, geweldig. Ik ben vaak op de Dappermarkt. Ja, ik kom hier af en toe, omdat het hier wel gezellig is. Maar door de week is het hier gebeurd. Door de week, hoe zou dat? Ik ben een keer op woensdag geweest en dan was het eigenlijk bijna leeg. Bijna leeg, want hier is het ook zo druk aan het parkeren hier. Ja, het is wel druk met parkeren, maar En is het te betalen? nee, voor de gewone mensen is het niet meer te betalen. Volgens mij is het een €7,5 per uur, geloof ik. Oké, je kent Cultuur TV, het is meer Surinaams, zeggen mensen die kijken. Maar wat vindt u zo leuk aan Cultuur TV? Ja, de diversiteit wat er gepresenteerd wordt. Geweldig. En oké, Suriname, bent u wel eens geweest? Ja, ik ben een aantal malen in Suriname geweest. Onder andere op Mongol ben ik geweest. En in het district Nikeri. District Nikeri, wat geweldig, mooi. Wat vond u ervan? Mooi? Ja, Nikeri vind ik heel rustig. Geweldig. De wereld, Nederland, noem maar op. Het verandert allemaal, hè? Wat vindt u ervan? Ja, lastig. Heel lastig. Mensen begrijpen elkaar niet meer. Staan elkaar naar het leven. Allemaal dat soort dingen. Geweldig, hè? Dat het nou een beetje... Wij mensen moeten elkaar beter houden, zodat het goed komt. Maar een vraag. Rutte, Trump. Wat vind je ervan? Vind ik een hele slechte combinatie. Wat is er slecht aan? Wat hij brengt is alleen maar rommel. Trump? Rutte werkt er aan mee. Rutte werkt daarmee. Misschien is het een tactiek om misschien om die Trump zijn koers te houden. Ik ben geen liefhebber van Trump. Nee, absoluut niet. Dus we zien de wereld veranderen. Hey, had je toevallig ook naar het voetbalwedstrijd gekeken van Senegal, Marokko? Ja, in de samenvatting heb ik hem gekeken. Wat vond je ervan? Want er gebeurde zoveel. Ja, bizar. Wel mooi. Wel heel mooi. Ja, heel mooi dat kijk, een penalty. Hè? Het was even
Ja, ja. Het was even spannend wat er zou gebeuren en Senegal won. Ja, ik vond het voor Senegal is het gewoon leuk. Maar ja, voor Marokko was het ook wel goed geweest. Het was ook goed geweest, maar de penalty, hoe heet naam, de Panenka. Ja, slecht, gewoon slecht. Mooi zo. Oké, heeft u nog mensen die je zou willen groeten of heeft u nog iets te melden? Nee, eigenlijk niemand. Ja, ik heb heel veel mensen om te groeten. Misschien kent u mensen in Suriname, want u bent in Suriname geweest. Die kijken ook. Misschien zegt hij, hey. Ja, ik ken heel veel mensen in Suriname. Ja, ik doe aan iedereen de groeten. Vooral de mensen die mij volgen op mijn Facebookpage Nostalgisch Suriname. Dat is een page met 46.000 mensen erin. En daar worden ook veelal nostalgische berichten op geplaatst. Heel mooi. En dat is op welke page zei je? Nostalgisch Suriname. En dat is op de Facebook of zo? Dat is op Facebook. Geweldig. Nou, ik hoop dat veel mensen je volgen. En ja, blijf ons volgen ook op Cultura TV. En dan samen brengen we mooie dingen. Ja, dat ga ik ook zeker doen. Mooi. Dankjewel dat je even met ons wilde praten. Cultura TV speciaal voor jou. Dankjewel. Prima. En ik heb een beetje... Ja, Bradangasa Jou de Baga nog steeds op de Dappermarkt. En op de Dappermarkt gebeurt er zoveel. En we zien bijzondere dingen, mooie dingen. We zien alles Suzanne. En ik hou van mooie spullen, je weet het. Cultura TV. En we zijn bij de Jordan Stone. Zeg ik het goed? Oké. Jordan Stone. Goedendag mevrouw, hoe gaat het met u? Hallo, goedemiddag. Het gaat goed. Geweldig, ik ben blij om dit te zien. Ik sta hier in de winkel bij mevrouw Jennifer Jordan. Jennifer Jordan. Hi, hoe gaat het met je? Met mij gaat het goed. Ik ben wel een beetje moe van de afgelopen weken. Want ik ben sinds aanstaande woensdag open. Afgelopen woensdag open. En wat verkoop je allemaal? Ik verkoop edelstenen, spirituele producten, wierook enzovoort. Ja. Prachtige winkel, mensen. Hoe ben je hierop gekomen? Is het van kinds af aan dat je dacht, ik ga dit beginnen? Of dacht je, een ingeving heb je gekregen? Hoe is het gebeurd? Hoe is het gekomen? Ik ben altijd al spiritueel geweest. En ik vind het belangrijk om met edelstenen en spiritualiteit om te gaan. En op een gegeven moment dacht ik van nou, ik ga toch mijn werk ervan maken. Ik ben een paar jaar geleden begonnen met It's Me Time Candles. Dat is een candle business wat ik heb opgezet. Allerlei soorten sculpturen ging ik maken. Daar werd ik heel erg vermoeid in. Dus op een gegeven moment ben ik het een beetje gaan combineren op de markt, hier op de Dappermarkt, met edelsteentjes, trommelsteentjes vooral en wierook. En vervolgens ben ik wat meer gaan inkopen en gaan oppotten. Ik ben op de Beverwijkse Bazaar beland, waarna mijn contract is afgelopen. En toen kwam dit pand vrij, dus toen ben ik hiervoor gegaan. Ja. Dus je moest hier zijn. Ik moest hier zijn en dit was ook echt mijn wens. En ik denk dat ik echt een aanwinst ben voor de buurt. Geweldig, heel mooi om te zien natuurlijk. En waar ben je zelf geboren, in Nederland? Ik ben in Nederland geboren, ik ben in Almere opgegroeid. In mijn tienerjaren heb ik wel in Suriname gewoond, waardoor ik echt mijn cultuur beter ben gaan leren begrijpen en echt het Surinaamse cultuur ben gaan leren kennen. En vervolgens ben ik weer terug naar Nederland toegekomen. Mijn moeder was trouwens gedetacheerd in Suriname bij de Nationale Vrouwbeweging op de Gemeenelandsweg. En nou, daar hebben we heel mooi werk gedaan. En we hebben daar ook op braderieën gestaan met planten. Dus het zit wel echt allemaal een beetje in de familie door met onze business bezig te zijn. Heel mooi, geweldig om dit te zien natuurlijk. En ik ben altijd blij om vooral, misschien was het maar natuurlijk, geen moeite. Dan gaan we natuurlijk willen pushen. Join this man, mensen. Dus u ziet het hier aan de Dappermarkt. Dus heb je nog wat nodig. Lekker langslopen. We zien hele mooie stenen, mooie, ja, van alles nog wat. En geneeskrachtige dingen zijn er, hè? Ja, zeker. Deze stenen hebben zeker geneeskrachtende werking. Bijvoorbeeld rozenkwarts, die staat echt voor liefde, self-love en healing. Als je rozenkwarts draagt, dan wil je toch echt de energie liefde omarmen. En mensen dragen het ook vaak voor self-love en healing. Oké, heel mooi. Hier op de Dappermarkt, mensen. Dus kijk, kom eens langs. Kom je wel eens naar Suriname? Ik ben vanaf 2014 niet meer geweest. Dat is lang. Zeker, maar ik ben er wel heel erg bezig geweest aan de weg aan het timmeren. En ik ben zeker wel aan een vakantie toe. Geweldig. En dan denk je aan Suriname, want het is koud hier toch? Ik mis Suriname ontzettend. En als je aan Suriname denkt, wat denk je aan?
bami, nasi, plauri, roti. Al die lekkere dingen. Zeker. Waterkant. Inderdaad. Ja, dat zijn van die lekkere dingen. Suriname, het weer, het klimaat en al die mooie plekken om te gaan zwemmen. Het blijft een gemis vanuit Nederland natuurlijk. Dus daarom ga ik ook vaak hoor. Maar goed, je hebt waarschijnlijk ook nog mensen daar. Maar volg je de ontwikkelingen wel? Absoluut. Ik sta helemaal achter de ontwikkelingen die plaatsvinden. Ik ben helemaal dol op politiek. En dat vind ik ook heel erg belangrijk om politiek goed te kennen. En ja, het is wel een dingetje. En ja, ik steun Suriname wat dat betreft echt. Ja. Je volgt een beetje, maar wat zie je dat er nu verandert? Want ik zag vorige keer dat de mensen zijn de straat op gegaan. Want de salarissen blijven nog een beetje achter de onderwijzeressen. Oh, daar ben ik niet van op de hoogte. Ja, dat vind ik jammer. Ja, dat je denkt van oké, kom op, dat de mensen het beter gaan hebben. En dat het, ja, het zal wel even duren, de president is goed bezig. Maar we hopen dat het sneller kan gaan. Natuurlijk is het afhankelijk van wat er binnenkomt natuurlijk, het geld. Maar goed, laten we hopen dat het bedrijfsleven een handje kan helpen om dingen goed te laten gaan daar in Suriname. Ik vind sowieso, ze is pas aangesteld als president. En we moeten haar zeker de ruimte geven en de kans geven om haar werk te doen. En ik vertrouw erop dat dat zeker gaat gebeuren. Ik denk het ook, want je ziet dat die mensen, ze rennen niet weg. Ze praat met iedereen. En natuurlijk, ze is goed bezig. Nou, goed, we zijn hier bij de winkel. We wensen je heel veel succes natuurlijk. En dat het goed mag gaan. En je mag de mensen de groeten doen. Je mag iets zeggen. Jullie zijn allemaal van harte welkom bij Jordan Stones op de Dapperstraat 68. En komen jullie kijken. Ik heb heerlijke wierook, ik heb heerlijke edelstenen. En ja, die zijn erg verrijkend in je leven. Ja. Dankjewel. En natuurlijk, misschien heb je nog iemand die je de groeten wil doen nog. Ik wil mijn familie in Suriname de groeten doen en al mijn kennissen en mijn familieleden die me altijd gesteund hebben in datgene wat ik wil bereiken. Ja. Joyce Birambi, mijn tante, die maakt hele mooie Inji spullen in Suriname. Die moeten jullie zeker eens gaan kijken online. Ja. Die maakt de mooiste hoofdtooien en klederdrachten. Ja. En zo. Oké, dankjewel voor het kort interview. En dan wie weet nog een volgende keer. Dankjewel, dank jullie ook. Graag gedaan. En u ziet het hoe prachtig, hoe mooi het hier is. Je voelt je lekker als je hier binnenloopt. En natuurlijk, we steunen ons Ranasma natuurlijk. Hier op de Dappermarkt. Wees welkom en geniet van al het mooie wat hier te bieden is. Kom maar halen, maar natuurlijk een klein prijsje. Praat en kom. Ja, dankjewel. Ja, Brangasa Cultuur TV natuurlijk hier op de Dappermarkt. En dan praten we natuurlijk met onze mensen hier. Faigo. Ja, lekker. Voude van Miermans, Renang, Bigi Kondre, Amerika, Alasepo, de Amsterdam, met Baruno. Natuurlijk, altijd lekker te Taktori. En vandaag weer op de Dappermarkt. Hoe gaat de zaken? Faigo, alles als je Jawel. We moeten ons best blijven doen, toch? Je sabi toch? Zo lees ik go chin stroef. Maar ja, une zeder. Ja, den deze go stroef en te go stroef. Dat im de virustig ligt te ego bondi je de virustig. Dus ze go chin stroef. Im de virustig na gaan hossel dat na hossel. Nou, hossel mensen, je hoort dat hier op de Dappermarkt. Lekkere broodjes. Je zou toch een broodje bachao of noem maar op. Ja, wat verkoop je allemaal? Ik heb broodje bakkeljauw, even kijken, Luca lees, ja, broodje bakkeljauw, ei, garnalen, levernietjes, sausvlees, ei, barbecue kip, kachapkip, rode kip, curry, ei, steak, tempeh, tri, pom, te veel om op te noemen. Te veel om op te noemen, maar altijd lekker. Hier je Baisani en natuurlijk een broodje, lekker broodje meenemen kan ook. Dus je zegt het maar. Goed, volg je de ontwikkeling nog daar, lekker in Suriname? Jawel, me volg Sepsa, mevrouw Simon, nee, Pier TV, mevrouw Simon, nee, Podman op non-actief. Vertel, wat heb je gezien? Yo, mishitak jongo, directeur Grasal kono, pe a go to be lasi mishitak jongo. Ama dat schreef ama dit am non-actief no de minus. We van dat straf ook ba, maar mishitak mevrouw Simon, nee, me grap, mi hoop dat ik daar een boonstraklijn, weet je. Want corruptie na senang is niet te doen, man. Nee, gelukkig hebben we iemand daar die zegt, nou, meneer Plei, we moeten eerlijk zijn. Want voeren en gaga dat toch? Nee, voeren en gaga. Maar ze moet ook optreden tegen de partijgenoten. Weet je, niet alleen tegen de partij, maar ook tegen de partijgenoten. Want corruptie deed alle politieke partijen senang.
Ja, overal. Maar je ziet duidelijk dat ze optreden. Laatst, gisteren zag je de onderwijzeressen waar even de straat op gaan. En ze praten met mevrouw Simons, de president. En je ziet, ze luistert. Ze komt naar buiten aan de Chibri. Ik kon Arki, ik kon Takangaris. Maar ze is op de hoogte wat er gebeurt. En dan kan ze optreden. Ja, toch? Dus je ziet, ze doet haar best. Ja, tuurlijk, ze doet het best. Ze doet het best. Kijk, mensen verwachten al nu al dat Asan Elong likva this man make along. Maar je moet nagaan. Elke keer als je een land overneemt als president, dan heb je echt heel veel te kampen naar de vorige regering liep naar Bakka. Weet je, dus je moet sowieso een troep opruimen voor de vorige regering. Weet je, dus je blijft maar aan de gang. Ja, toch? Dus, men moet de rekening daarmee houden. Ik kan de mensen ook begrijpen dat jongen mijn stem naar je tapu dat mim kontai bere baka. Ik kan ze begrijpen, weet je, maar ja, na sasa nek ook. Ja, we kunnen de mensen begrijpen, want je kijkt als president, je weet, eerst wat je gaat oplossen is die salarissen van die onderwijzeressen, gezondheidszorg, dat is aan een wakka, weet je. Dus ik begrijp ook, als je salaris een soort van toemoen, dan ga je op straat. Ja, tuurlijk, je zit er, je castrati, weet je, want dat je berekent dat je, dit is niet waarvoor ik heb gestemd. Ik heb niet gestemd voor mijn salaris stortelijk vorige regering. Dan horen we de vorige regering betans doen, weet je. Maar je ziet, ze doet haar best. Dat is op de hoogte, dan gaat ze eraan werken. Goed, wat er staat niet op Pleinbeek, SLM geloof ik. Je ziet op Pleinbeek was er een baga. Jongen, moest hij weer uitwijken naar Guyana dit keer. Want bemanning naar binnen of zo. De toren naar binnen bemand. Maar het is toch belachelijk, jongen. Ik bedoel, van ten alle tijden moet je toch zo'n toren bemand houden. Isabi toch, in kan me kasani weet je, dat jonge vliegtuig moet de wijk afgaan naar een trapres go landen, terwijl u op een toren. Anders zeg ik dat, op een toren. Dit is te gek voor woorden. Weet je, look even naar zo, de man pot sran aan tapakarta. Dadelijk de man, no, plein no landen drapen, want het gaat om veiligheid van de mens. Maar je betaalt je ticket. Met akwansan je lukwan ticket no to do soon dat je pay a ticket dat immere dat a plane wake af, weet je, na 9 uur vliegen de plane moest wake af go landen want tracé dit is onmens onkan de que o krabasi ano sheng masa pemba ano sheng begadoti ano sheng na tampum fui ala. Nee, dat is niet goed. Er moet verandering komen. Dat het altijd en ten nimmer bemand moet zijn. Dat is is prioriteit nummer 1. Want je naar plane dat per plane moet landen. Kosten wat het kost. Een man moet niet zee. Ja, tuurlijk, een plane moest landen, weet je. En if je eerder dat jongen een plane nog maar landen omdat onze toren niet bemand is, dat wel iberekoti. Wat je denk je, een vliegram voor jaren, een aantal jaartjes terug, je denkt, een vliegram dan iberekoti, weet je. Dus, Je wilt er niet in zijn. Goed, maar voetbal, je volgt Marokko, Senegal. Ja, ik volg Marokko-Senegal. Ik heb al een highlight, weet je. Want ik heb het een beetje drukjes naar me voorbereiden, Marokko. Dus ik volg een highlightjes. Ik volg als scheidsrechter, man. Dan ben je een bal af voor een goal voor Senegal. Dan ligt die aan die penalty richting Marokko. Wat vond je daarvan? Ja, kijk, je mag draaien keer hoe je wil. De scheidsrechter Amandat na Amangsang Abba-beslissing. Isabi toch? Met behulp van Afart, dan demand Eluko demand wegi kon kijken als het een penalty waard is. Maar als Afart het goed heeft gekeurd, weet je, dan is het een penalty. Eens of niet, is gewoon een penalty. Je moet het accepteren. Ja, dan moet je het gewoon accepteren, want de vaart heeft hem goed gekeurd. De arbiter keur en boom. Weet je, als arbiter twijfelt. Als het een twijfelgeval is, dan vaart elkaar Yukong. Als je, weet je, een vaartje intravasie, dan leg je uit dat, kijk even naar de beelden en dan trek je een conclusie. Weet je, oké, is een penalty geworden. Weet je, Senegal was het niet mee eens. Weet je, de man Marokko kies penalty, Akel pura penalty. Dus dan, gerechtigheid of niet, ja, de boy Senegal, de man Bakoloku. Maar de man was dit geluk of wat bij de voodoo zijn. De man taki want de man bek alalis in minus kun je heb gezien alalis de man bek op pura abaduk van keeper terapi want maar het leek alsof die man die strafstof ook nam. Je zou maar weer verstijf want de man dat kan zijn voodoo.
Nee, man, dat is geen verstijving, man. Kijk, een penalty is 50-50. Isabi toch? Je moet nagaan, je nou een topspeler, is snap bakabal. Maar goalie aan een popje toe. Weet je, goalie aan een popje. Dus ja, goalie, hij was gefocust. A keeper, aan mijn luku, als speler ook doe. Weet je, en als speler, die man was niet gefocust. Want van zie je nou een panenka, maar bij een potje waarvan een bal, dat hij nou zakelijk in een hoek, strak in een hoek. Of je plaatst een mooi pot in een hoek, of je skopt boem dranga. Vooral bij 0-0. In Moeselaya bal weet je, die man was op eigen succes als speler voor Marokko. Ik kan niet op zijn naam komen, maar die man was op eigen succes uit. Isabito, om penalty, brada, focus, poten boem strak in oku. Hey, maar van je bij Luca Play, was je een beetje van Marokko? Of was je, van je Luca Play, was je neutraal? Wat van je Luca Play? Ik was heel neutraal. Ik hou van leuk voetbal. Neutraal, Luku. Marokko play mooi voetbal, de meeki sagrani. Senegal play mooi voetbal, de meeki sagrani. Temi en Luku bal, al mi op een club gisa mi ekra. Weet je, mi en Luku neutraal. Weet je, en optimistisch. If you fire, that you fire, that wins you. Na mi chimbra, dat schreef je in Ajax bijvoorbeeld. If you fire, you fire. Niet omdat je Ajax speelt, dan moet hemel. Nee, if you fire, you fire. So mi en Luku voetbal, mooi voetbal. Luca mooi voetbal, maar tjinse in de bij Horkragi, Senegal. Oh. Nee. Eerlijk. Mi loopt mooi voetbal. Mooi voetbal het aquí. Weet je? Juist. Mooi. Wel, niet breed dat utakip tjinse. Is altijd fijn voor Takwantori. En is er nog iets wat je zegt, hey, dat moeten we nog even bespreken? Wat omtrent het Surinaamse gebeuren of... Suriname gebeuren hier op de markt. Maak je nog dingen mee wat je zegt, hey, dat is gebeurd. Let maar op. Nee. Het enige wat ik hoop dat jongen, Simon draaien konderlijk van konder moest draaien, weet je. Dat, je gaat niet aan ieder tevreden kunnen stellen, maar toch dat de meerderheid tevreden is in Sranang. Weet je, want dit is man redden drapen, man. Gewoon maatregelen treffen tegen corruptie, tegen mensen denk dat jongen de Monaya regering of die mannen die er een puinhoop van willen maken. Weet je, want Sami Leespoer, dat jongen Brunsi, die was niet tevreden omdat de man pot amang minister tap non actief. Asanna brada if you ne deug. Im harimopo. Je moest harimopo if je ne deug. Zo is dat helemaal. We willen de beste hebben. Sa draaien kondre. En natuurlijk, als je dat sana draaien. Maar de laatste vraag voor zoeken. Trump, NAVO, Rutte, Sepsa. Tering zo'n puinhoop, sorry voor mijn taalgebruik hoor. Tering zo'n puinhoop. Trump denkt dat jongen, amangsi oliedrapen, amang vindt dat jongen, amoutek Venezuela. Omdat oliedrapen, is Venezuela een van de meest voorkomende landen waar er heel veel olie is. En dat weet Trump, weet je. Dus dan gooit hij het op wat ik heb gevolgd, cocaïne. Trump dat de meeste cocaïne en moet uit Venezuela daar allemaal op het stop naar Atori dat hij. Maar heersansamheid is alleen maar bullshit. Die man is uit op olie, weet je. Want als je nagaat, per amoro boembigi partij cocaïne mopo, dan ligt onder Trump nog zo, Mexico. Drape cocaïne mopo na onder. Maar nego drape. Maar nego drape. Nou, olie is dan. Omdat allemaal naar olie, weet je. En wat ik heb gelezen, want ik loop lezen met Google, weet je, 1% voor heersansamheid cocaïne, 1% voor cocaïne. En we mogen gewoon uit Venezuela 1% en de rest. Nou, zo'n soort Mexico, de man leidt ook dat hij dus Trump moest liever heersen samen met jongen naar cocaïne. Hij is op olie uit. Trump heeft berekend dat jongen moet bezet de kondrepe olie de. Mi voorraad. Want dan maar Colombia. Amanegua Colombia, Putin die doet zoveel, die amai nak Putin zo tapen vinger, maar Putin ne arka man, dat zei me kamanego weer Putin. Nou wel in Groenland. Jere drape baka, ik go weer Putin ede, je go weer ding. Je go weer de ma ede sa isap tak de man oma seki, go weer Putin ede no. Go weer Putin ede met Putin fuck you op, om het zo te zeggen. Amane durf. Amano Erdurf, die man is gewoon, om het zo grof te zeggen, die man is een pussy. Die man kan niet op tegen Putin. Omdat Aman saptak jongen Putin, nee arki niks. If Aman weer Putin ede, Putin ekeren na man gewoon. Klaar. Layanga keren wapen, Putin ekeren na man.
Uting keren naman. Gewoon. Want we zien duidelijk dat hij je ziet dat hij mij doen als politiek sani. Aan mij takken aan Rutte. Maar Rutte, wat vind je van Rutte? Rutte is, wat vind je? Rutte moest tak zo zoet aan door of Rutte naar koffie toe? Rutte is te soft. Rutte is te soft. At de man het noemen seki tegenover de man. Die man het vrede seki tegenover de man. Dat je na vee en leider. Jom sora maar zegt sa. Im sora maar je moet die man gewoon im karaman op het matje tak as aan zij doen. No, je moet go na man in say. What if you go na man in say? Ama usitak jongo. I ede mos don't tapi ede. Maar Rutte, ik kan maar voor om een procent samen bij ons naar Europa. Dat me sorry toch amang famim takasani amang druk Rutte go iwan ukutak jongo. Eno Rutte na vrede man. Maar de man tak jongen, nou gaan we tegenmaatregelen nemen. Ja, hè? Maar goed, je wil nog iets zeggen? Je tax maar audit, hè? Ja, mi wan bara her Surinaamse gemeenschap tak ai uteken cool, uteken chill, isabi toch mi sabi tak na taibere, isabi toch maar die type sessie, isabi toch. Misschien heb ik makkelijk zeggen, want jullie zijn daar midden ja zo, maar die type sessie, isabi toch, die type sessie na Simon. Misschien tak afro doen best, isabi toch, maar ja, misschien ook tot onze pour patentie. Weer rustig. Isabi toch maar hoor hem tien. Zo je wie zo'n jaar eten. Meka doen een tori dat baka dat die daar wel kusei gebeurt. Ja man. Heel mooi gesproken. Dank je, grand dank je baka hier op de Dappermarkt natuurlijk. En hopelijk is het lekker druk vandaag. En dan kunnen de mensen lekker een broodje komen halen. Hier waar de Surinaamse vlag hangt. Ja, Ja toch, een broodje en een tilapia niet te vergeten. Ja, toch. altijd lekker. Altijd lekker. Ja, mensen, ciao. Thank you. Oké. Ja, bedankt aan jou de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier op de Dappermarkt. En natuurlijk op de Dappermarkt wil ik op de Sranawan. Tori. Dag meneer, hoe gaat het met u? Goed. Go. We doen best. Ook best. Hoe ça va visie die pep ça va visie. We zien hier in bril met Chiara. Ja, brada, dondru. Dondru Baraus. Ja, wie kent hem niet? 1 juli dan weer. Ja. Ja, amanga 3 voetpadu. Man gaat 3 voetpad tot op en dan wie kent hem niet natuurlijk. Hoe breed is hij? Hoe gaat het mee? Eigo. Zolang je leeft, dat betekent dat hij eigo. Go. Doe je best via kalibib kimoro lang. Mooi zo, we doen ons best mensen. Je hoort het. En Fafa Kulturu? A cultuur altijd eigo boom. Is habif saide. Omdat nou mishi, takser nasma, kon de kimoro bewust voor de cultuur. Het is maar de bewust. Of ze worden bewust. Ze worden bewust. Hoe worden ze dat? Omdat mij mee, dat je a cultuur spreekt aan nou. De neteka cultuur moro potawa zeelijk vroeger. De doet de best nou voor de zorgensrevi. En tegen zorgensrevi, dat betekent dat je kondre je promote. Ja, zo. Want misschien nou, Suriname maar de voorbezen naar deze revi, naar Suriname. Zuiver. En toen dat Suriname, dat me shitaki, de trots nou atap, den konder. Ja, de blijft kort op zomaar de. De trots ook toe, zomaar de. Mooi. En je ziet 1 juli te 1 juli. Ik kom er druk. Amus komoro druk. Zij dansen, precies en mechi. A precies kan meki a dansi, maar a praxeri drape ade. Oké, want Rutte betakken, jongens, eindelijk. Amantak jongens, sorry, Sampsa. Nee, maar ben de verplicht voetak sorry. Ben je verplicht? A koning toe ben de verplicht voetak sorry. A koning ben de verplicht fugona serena ook toe. Dat excuseer den inschrift drape in Suriname. En dat me de trots aan. Hoe de trots dat Amantak jongens, Sampsa, met boom, met actie excuus. En hoe tak, oké, is goed. Omdat daar ben de vaten dat die. Hoe nu verder? En hoe nu verder, dat betekent dat je om moksoensrefi kon wang naar de Hollanders ook. Hoe nog kan je de Hollanders aan zien? Het gebeurt dat is mooi waar, maar samenwerken moest. Allemaal voor de kawang,
Trouwens, kies boskopu, trouwens, netjes boskopu, maar trouwens, op een kennis, hoe takwan sani. Zo werken die dingen, toch? Ja, maar ja, zoals meneer kies je een kans ook toe. Voor taki zijn dit op de ati. Isabif zijnde. Omdat hij 1 juli vieren ja, in het Oosterpark. Nanga een organisatie voor Nancy. De want duidelijk wat elite zijn. Maar het mag niet. Het is een algemene belang. Uno mag voor e potrouwen na doro dat uno wansoro visie lek na uno. Iedereen heeft meegewerkt. Iedereen, want misschien ook toen in begin aan 3 voetpad. Ano ben de takawa obiano so sabi ben de drape. Is kennisverrijking. Nou bigis matori dat ben de na isripatu. Pewi alamala leki pichifs renang unyang uit. Mensen, je hoort dat Toretaki. Tori Mustaki, er is nog zoveel te vertellen, want het is Chatounore, maar het is duidelijk. We moeten bijeenkomen, Tori Mustaki, koppen bij elkaar, Trawaikis Boskopu, en wij allemaal hebben die kennis in huis, maar Umbikis maar bij Sapsani, maar nog verwaarloosd is aan dat. Nee, want is op Samit ook toe. Ina Buskondre. De bradanga mis saf mi ina Buskondre. Deze we promoten cultuur nou morelijk foto's. Want we hebben geen stadkriolen meer. Minos heb samim tak wat talang as ranan tongo mim vrede tak mi egi tongo wan mino ma gebruiken moro. Lek van mi bij gebruiken. Die ervaring schrijft minderwaardig, je vindt dat bepaalde zijn. Dat man mi tongo mim tak lek van mi wan tak. Zo moet het ook zijn. Zo moet het zijn. Vast van je vier, vast van je jarengo. En unam vrede voor tak utori. Une vrede voor tak utori, want zijn def chibri. Ik ga chibri gramma met koso ino ma chibri. Sade. Mooi man. U tak zo best, dankjewel. Je hebt spijt dat zij want tak odi, want dat is mijn logo. Met tak alles maar odi mina bepaalde sma edi odi. Die was maar je bar want bijjo odi. Bari als er een gemeenschap alla pichief kondre me bari was sweet odi. Ta 3 voet epsa, a 3 voet patu epsa. Ano wa obia denini. U alla malanyang u dringi uit na patu. Dat nou een mooi boskopo. Chawaka. Grantani. Mooi zo dat me wist je was sweet de jomoro vara en te wat tralis baka. O dat zo papa. Sade. Grantani. Ja, brada, we zijn nog steeds Cultuur TV hier op de Dappermarkt. En natuurlijk zijn we blij te weten, Oesranasma. Dag mevrouw, wat is uw naam? Ingrid Grootvaam. Ingrid Grootvaam, bekende naam hoor. Heel bekende naam, een grote familie. Grote familie. En hoe lang woont je al in Nederland? Gewoon al een tijdje hier. Hoe lang? Nou, zeg maar een jaar of 10. 10 jaar. Het is niet zo lang toch? Oké, maar wat vindt u van de gang van zaken in Suriname op dit moment? Nou, toch niet zo slecht. U volgt het? Ik volg het wel, het kan beter, maar we moeten even geduld hebben, want het was niet zo goed de afgelopen 5 jaar. Dus we moeten nog rekening daarmee houden. Natuurlijk. 1, 2, 3 hè? Het gaat niet 1, 2, 3. Maar heeft u laatst gezien een auto-ongeluk daar in Suriname, een bus? Ja. Nee, sorry, ik heb het dan gevolgd. Ik heb het gezien, ik vind het natuurlijk erg. Natuurlijk. Reed die man zo hard joh, dat die bus een paar keer over de kop is gegaan? Ja, ik heb vernomen dat hij geen voorrang heeft verleend. Hè? Geen voorrang verleend. Dus dat is het. Mensen moeten voorzichtig zijn today. Het is verschrikkelijk. Weet je wat zo erg is? Die mensen zijn in de bus, je denkt je bent veilig, je gaat rokken of je gaat naar huis. Je bent nergens veilig, op de fiets ook niet, nergens niet, ook niet in een vliegtuig. Er kan van alles gebeuren. Ja. Verleden ook plenen bij Malande, moest uitwijken. Ja, van overal heb je het. Luchtverkeer, op de grond, overal heb je het. Ja toch? Ik ben lekker op de markt, je gaat boodschappen halen. Ik heb al boodschappen gehaald, ik heb vis gehaald, ik heb garnalen gehaald. Dus wat komt de pot vandaag? Nou, ik denk een lekkere koebie gebakken en wat garnalen in lekkere masala. Ja. Lekker. En dus de... erbij. Met dit koud, alweer kouru, ja. Koud, nee, niet zo koud. Het is een beetje, ja toch? Dus je kan een beetje lekkere soep erbij. Ja, dat wel, een lekkere soep erbij. Altijd fijn. En wat gaat u nog meer doen vandaag? Niks meer, lekker gaan douchen en lekker gaan luieren.
Lekkere dag van maken. Natuurlijk zijn we blij dat we dat aan Oesransma. If mensen in Suriname die kijken, misschien willen die de groeten doen. Dat mag hier bij Cultuur TV. Oké, ik groet de hele familie Grootvam, in het bijzonder mijn zussen, Anita, Irene, allemaal. En ik heb ook een zus hier wonen, Edmee Grootvam. Ik groet mijn broer Glenn Grootvam, de hele grote familie. En mijn vader, die straks 97 jaar wordt. 97? Ja. Wat Alex Grootvam, wat heeft hij gedaan voor werk? Hij werkte bij Bruinzeel. Wauw. Dus Aman, dat 97 gezegende leeftijd en dat Aman kan go. Ja, hij is kerngezond. Hij gebruikt geen enkel medicijnen. Hij loopt, hij doet alles zelf. En hij kan nog een lekkere pam voor ons bakken. Ja, dat die man. Dat is heel leuk om te horen. Ja, klopt. Dat is altijd goed toejeren, dat aide. Maar ja, het gaat goed. Ja, klopt. Ja. Nou, dankjewel dat je voor de camera bent gekomen van Cultuur TV. Blijf ons volgen. Oké, dankjewel en een fijne dag voor jullie. Dankjewel. Doei doei. Ja mensen, hier Bara, never make you Bara. Je ziet het gezellig Bara. Hey meneer, hoe gaat het met u? Jazeker, voor alle kijkers en luisteraars. Welkom in Paradise. Het gaat fantastisch voor de eerste maand in het nieuwe jaar. Het eerste maand in het nieuwe jaar. Ik zie, als ik naar buiten kijk, dan zie ik een drukte van je welste hier. En het gaat lekker, het gaat gesmeerd. Ja, als ik er naar kijk, eigenlijk het tropisch warm. Dus ja. We staan hier in de keuken, zeg maar, hier op de backstage. En het is een lekkere temperatuur. En het is altijd fijn voor je dat die lekkere barra hier op vuur staan. En het gaat goed. U ziet het, hè? U bent Barra Stage eigenlijk, hè? Barra Stage. Plekken waar eigenlijk niemand mag komen, maar voor jullie maken we een uitzondering. Speciaal voor Cultuur TV. Daar vinden we fijn. Mensen, kom gezellig langs hier. Op de... Alles smelt op uw tong hier. En wat is dit? Dit zijn Fuloris. En kijk, voor u maken we ook een uitzondering. We gaan u gelijk eentje laten proeven. En dan ga ik u vertellen, niet flauw doen, ongezouten meningen. Daar houden we hier van. Je ziet dat mensen, ik krijg hier een lekkere plorie. En natuurlijk, Temidja, altijd krijg ik iets van deze meneer. Want het is lekker. Lekker krook. Lekker. Altijd welkom. Voor iedereen, alle kijkers en luisteraars, groetjes vanuit Paradise, Dappermarkt, Amsterdam, Nederland. Ja mensen, je hebt gehoord. Dappermarkt. Bara never make you para. Gezelligheid hier. Lekker muziek op de achtergrond. En worden van links naar rechts, het is geen enkel probleem. Laat jezelf gaan. Het is weekend, dames en heren. We gaan feesten. Feesten mensen, je ziet dat. Nou, kom gezellig langs. Geniet ervan. Heerlijke applaudie mensen, het is heerlijk. Ik zou zeggen, kom. Want als je nu komt, dan mist u wat. Oké dan, zo sluiten we af. Dankjewel. En tot de volgende Cultuur TV. Tot de volgende keer. Ja mensen, Brarangasa, dit was het ook alweer. Cultuur TV speciaal voor jou. Het is altijd fijn hier op de markt. Dan zie je onze Saramangs natuurlijk en heel veel mensen. En het is altijd fijn voor Takwantintori. En het is altijd bijzonder als je weer iets bijzonders hoort. Goed, ik ga jullie bedanken voor het kijken weer naar Cultuur TV. Blijf afgestemd. Geef het door. Abonneer, zodat wij ook kunnen groeien. Want daar gaat het ook om. Want we straks veel meer kunnen doen. Dus wij zijn op pad voor jou. Dus heb je nog wat te melden? Wil je dat we iets gaan filmen voor jullie? Geef het door. En dan gaan we op pad. Cultuur TV speciaal voor jou hier op de Dappermarkt. En natuurlijk zeggen wij, blijf wel, blijf gezond en doe goed. Cultuur TV, tot de volgende keer. Bye. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland,
Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land. Maar we doen wat toe onheilig staan. www.kulturu.com voor de generation them.